Dit is denk ik Japan met die snelle treinen en zo. In welke landen zijn deze foto's genomen? Hier, dit is toch in Rome? Dat is een van de opdrachten die deze achtste groepers van de Prinses Margriet School binnen 10 minuten moeten maken. Het is wel moeilijk. Het is wel heel erg lastig om te zien. Ja, ik denk Amerika of zo, in een natuurpark, denk ik. Hier heb je natuurlijk een tijdslimiet, soort van. Je moet best wel snel werken. Het is wel een beetje een stom gevoel, want je weet niet wat de andere groepjes hebben. Ja, de concurrentie is druk bezig. 9 andere teams proberen ook te winnen. Het verschilt per basisschool wat kinderen leren tijdens aardrijkskunde. Hoofdsteden leert iedereen. De hoofdstad van Tanzania is Dodoma. Ja, en ik moet heel eerlijk zijn, ik moest het opzoeken. Maar jullie weten het waarschijnlijk wel. Want veel kinderen krijgen op de basisschool bij het vak aardrijkskunde topografie. Maar op de middelbare school verandert dat vak ineens. Op de middelbare school gaan kinderen leren zowel over de mensen als over de natuur. En je kan denken over hoe ziet de bevolking eruit, hoeveel baby's worden er geboren, hoeveel mensen overlijden er weer. Ik denk dat het veel in de middelbare school veel meer verdieping heeft. Dus dan heb je niet alleen waar ligt bijvoorbeeld een stad, maar dan heb je bijvoorbeeld ook wat hebben ze daar voor grondstoffen, hoe ziet die grond eruit. En heb je nou voor je gevoel een beter idee van wat je volgend jaar nou te wachten staat? Ja, het is veel moeilijker. En de boeken zijn ook veel dikker. Nee, dat ligt bij Harderwijk, Harderwijk. En waar ligt ongeveer welke provincie? Bij het Dorfinarium. En waar ligt Dorfinarium? Harderwijk. Harderwijk. Timo, daar. De wedstrijd wordt om nog een reden georganiseerd. Hij zag toch kijk goed om je heen niet gokken. Het is niet zo'n hip vak, hè, aardrijkskunde? Nee, dat is zo jammer. En ik denk dat ik al weet hoe dat komt, want alles om jou heen is eigenlijk aardrijkskunde. En daar hopen we ze dus vandaag een heel klein beetje te laten zien. Ja, dat ze zelf invloed kunnen uitoefenen om die omgeving. Dus ja, om aardrijkskunde wat levendiger te maken voor ze. Nou, aardrijkskunde is niet echt mijn lievelingsvak. Maar het ziet er hier wel een beetje leuker uit. Ja, kijk, daar A7. Ja, doe maar mee, guys. Ik vind het best. De andere A7. De snelweg A7 gaat ook over de afsluitdijk waar deze foto is genomen. Maar ook dat komt vast wel volgend jaar op de middelbare school.